In sporthalle Kjellediekje namen de basketballers van Ares het juiste joen op in Rotterdam. Voor het eigen publiek woedde de ploeg van trainer Michael Schuurs revanche voor de kansloze nederlaag dit seizoen in Rotterdam. In het eerste kwart ging het lang liek op. Rotterdam pakte een gotje van 6 punten, maar Ares komt al gauw weer op Liekense hichten. Het is hier Jan van der Kooi met de 3 punten. Ares giet het skoftien met een 35-30 vastsprong, maar die vastsprong lieten de Leeuwers al gauw uit handen glippen. Rotterdam komt met 55-61 voor. Maar dan volgt een nieuwe comeback van Ares. Maar hier een mooie actie van Quincy Treffers. Zo zocht ik het fanatieke publiek in het Kjellediekje. Ares brengt het verschil waarom naar 1 puntje. Ze willen wat Sjenlitten thuis en tonen veerkracht. Dan staan er nog een paar tellen op het boord als de Rotterdammers het voor een laatste keer beziekje. Maar daar giet Ares. De bal krijgt uiteindelijk het laatste tikje van Treffers. En het publiek is uit de schroeven. Een hectische slotfase eindigt in een belangrijke oefening voor de Leeuwers. En wat wie het spannend. Ik vond het ook wel een telen, moet ik eerlijk zeggen. Ik zat ook op de bank zo van achter komen we toch weer gelijk. Komen we zelfs voor, komen we weer achter. Ja, en dan win je uiteindelijk. Ja, dat is wel de definitie van een tillen, denk ik. Het derde kwart was eigenlijk heel slecht. En in het derde kwart hadden we de wedstrijd ook kunnen vergooien. We speelden daar minder. En de mindere fase die duurde te lang. Maar ja, als je dan kijkt hoe we dat in het vierde kwart weer omdraaien, daar zit de winst. Heeft u ooit zo'n krankzinnig slot meegemaakt? Ja, dat wel. Maar deze was vrij krankzinnig. Hij gaat de boeken in, denk ik. Ja, hele mooie.